Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor bier. En we hebben 2 mensen uitgenodigd en ze zijn ook gekomen voor passie voor bier. Met wie heb ik het genoegen? Luc Weemaas uit Biervliet. Oh, kijk, dat is ook nog toepasselijk ook. Biervliet. Ja. En bovendien dan? Jos Huikens uit Ossenisse. Ossenisse, gemeente Hulst. Ja. Nou, we hadden ook een aantal mensen uitgenodigd aan tafel hier in de studio van West-Vlaanderen. Maar helaas, die konden niet. We gaan het nog een keer over doen. Passie voor bier, deel 2 in de toekomst. Prima. Goed, Luc, vertel eens. Waar ben je geboren en waar kom je vandaan en wat doe je? Ik ben geboren in het land van Hulst, in Heikant. En ik ben eigenlijk altijd bezig geweest vanaf mijn 18e, ja, iets eerder eigenlijk wel, met bier. Vandaar ook de passie voor bier natuurlijk. En ik werk al heel mijn leven eigenlijk in de gezondheidszorg. En waar is dat? Nu werk ik in Middelburg. En hoe heet die instelling? Cedelo. Cedelo, regio Zeeland. En dat is de nieuwe naam voor, wat was het? Ja, vroeger was het Arduin. Hè? Arduin, ja, heel bekend. Tot deze Ja, zomer. Ja. helemaal goed. En Jos, hoe is het met jou gegaan, je levensloop, in het kort? Ik ben geboren in Bergen op Zoom. Daar heb ik ruim 40 jaar gewoond. Op een gegeven moment hebben wij in Ossenisse een vakantiewoning gekocht. Daar heb ik een hobbybrouwerij gebouwd. Maar uiteindelijk beviel het ons zo goed in Ossenisse, daar zijn we toen gaan wonen vanaf 2006. En in je vorig leven, wat voor werk heb je toen gedaan? Van beroep ben ik eigenlijk boekhouder. Boekhouder. Ja. Dan dacht je, de boeken gaan we sluiten en we gaan een bierbrouwerij openen. Ja, het is een erg dorstig beroep, dat boekhouden. Dus ik denk, ik ga me liever bezighouden met bier. Ja, Ja, dus, oké, komen we zo op terug. Luc, jij brouwt bier zelf? Ja, ik brouw bier thuis in mijn ontwikkelbierbrouwerij. Dus dat betekent dat we daar brouwen in een hoeveelheid van rond de 25 à 50 liter. Dat doe ik eigenlijk al sinds mijn 18e, zoals ik zei. En het bier wat uiteindelijk de markt op gaat, daar huur ik dan weer een andere brouwerij voor die nog brouwcapaciteit over hebben. Ja, en jij Jos? Ik heb sinds begin vorig jaar heb ik een complete brouwerij. Die heb ik overgenomen van een brouwerij in België, in Beersel, bij Bechelen is dat. Ik heb nu een brouwcapaciteit van 1000 liter en ik kan 4000 liter lageren. Dus alles bij elkaar is dat een echte complete brouwerij. Met eigen bottellijn, alles erop en eraan. Mooi. Ja. Zeg, hoeveel bierbrouwers, Luc, ken jij? In Zeeuws-Vlaanderen? Oh, in Zeeuws-Vlaanderen? Ja. Begin eens bij Jos, ja? Jos natuurlijk, hè, want ja? bij Jos daar wordt ook een van mijn bieren gebrouwen. Ah, mooi. Brouwerij Vermeersen uiteraard. Brouwerij Rodanum in Aardenburg. Aardenburg, ja. Dan hebben we de brouwerij in Groede uiteraard. En wat is daar de naam van? De Drie Koningen? Ja, in Goede. Dutch Bargain. Dutch Bargain? Ja. Oké. Dat is een merknaam. Oh. Maar volgens mij is het restaurant heet de Drie Koningen. Heet de Drie Koningen. Ja, de Dutch Bargain, ja. En dan hebben we natuurlijk een brouwerij in Sas van Gent. Ja. En hoe heet die ook alweer? La Fontaine. La Fontaine, ja. Oké. Ja. Dus toch wel een stuk of 8 zodat je dus bier brouwt. Ja, een stuk of 5, 6 hè? 5, 6, ja. Ja. Oké. Ja. Goed Jos, hoe ben jij zo gekomen tot zelf een bierbrouwerij in te richten? Welke cursussen heb je daarvoor gevolgd? Ruim 30 jaar geleden heb ik ooit een cursus gedaan voor bierbrouwen voor beginners. En dan in de loop der tijd, dan lees je heel veel artikelen over bier. Je leest steeds meer over bierbrouwen. En ben ik een aantal jaren mede-eigenaar geweest van een brouwerij in Limburg. Daar was een heel professionele brouwmeester die daar de scepters waren in de brouwerij zelf. Daar heb ik ook behoorlijke tijd meegelopen en daar eigenlijk de fijne kneepjes van het vak geleerd. Ja. En ben je nu nog een cursus aan het volgen? Ik ben wel een cursus aan het volgen, maar die heeft niet zozeer te maken met bierbrouwen, maar die heeft te maken met bierpairing. Dus ik ben een cursus biersommelier aan het volgen in België. En daar moet je binnenkort examen voor doen dan? Daar ga ik volgend jaar examen voor doen, ja. En hoe is dat met jou, Luc? Ben je ook sommelier of
Nee. Ik heb ooit een bierbrouwcursus gevolgd. Ook een heel kleine, klein comité eigenlijk, zeg maar, bij een personeelsvereniging. Toentertijds, daar schreef ik mij op in, samen met een kennis. Zo gingen wij op cursus. Een aantal jaren, jaar of 7, 8 denk ik, met regelmaat gebrouwen. En uiteindelijk daarna een cursus tot bierkeurmeester gedaan. En ik moet zeggen dat ik in die cursus, in die opleiding, dat ik toen pas echt beter en beter leerde brouwen. Door het ontdekken van brouwfouten ging je zelf ook beter brouwen. Hè? Ja, zo vooral mee, als je ergens fouten mee maakt en je durft fouten te maken, dan leer je het meeste van. Ja. Ja, het was vooral het herkennen van fouten in bieren. Dus als je een bier drinkt en je ontdekt daarin dat er iets niet oké is, waarvan je zegt van hoe zou dat nou komen, dat je dan dat kon herleiden tot waar het in het brouwproces mis was gegaan. Oké. Dus dat je dat kan verbeteren, dan sowieso kon je ook beter bier brouwen natuurlijk. Nou Jos, we hebben een mooi filmpje van bierbrouwerij De Kip. Zullen we daar even naar gaan kijken? Ja, prima. Gaan we doen. Hier gaan we schroten. Dat is het pletten van de mout, waarbij stoffen vrijkomen en de schil van de korrel bewaard blijft. Hier start ik het maïsproces. Het belangrijkste onderdeel van het hele brouwproces. En bij het maïsen komt het erg nauw om de temperaturen heel goed in de gaten te houden. Na het maïsen dan gaan we filteren. De vloeistof die hier uitkomt, die gaat naar de kookketel. De mout die achterblijft, die noemen we nu bostel. Die scheppen we uit de ketel en brengen we dan daarna weg naar de boer als heerlijke en gezonde hap voor de koeien. Nou heren, dat was een duidelijke indruk van hoe dat het bier gemaakt wordt. Jos, kun je nog even kort uitleggen hoe dat het brouwproces werkt? Nou, ik kan even heel kort de stappen uitleggen. We beginnen met mout, die we dus eerst pletten, schroten noemen ze dat. Die geschroten mout die wordt gestort in een maïsketel en daar wordt er water aan toegevoegd. De maïsketel die dankt zijn naam aan het proces, het heet maïsen. En het maïsproces is eigenlijk het belangrijkste proces in het hele bierbrouwen, want daar wordt eigenlijk toch wel bepaald hoeveel vergisbare suikers, onvergisbare suikers er uiteindelijk in het bier zitten. Vervolgens gaan we dat hele beslag wordt overgepompt naar een filterkuip. Daar wordt het bier gefilterd, dus dat je alleen vocht overhoudt. En dat noemen ze de wort, die gaat in een kookketel, wordt een tijd gekookt, er wordt ook hop aan toegevoegd en soms nog andere dingen. En de achtergebleven mout, zeg maar, nadat dat helemaal is verwerkt, dan krijgt dat de naam bostel. Die scheppen we weer uit die ketel en die wordt vervoerd naar de koeienboer. En dat gaat het, als veevoer wordt dat verbruikt. En dan na het koken gaat het bier naar de gistingsketel. Daar gist het 8 à 10 dagen. En vervolgens gaat het weer naar een lage tank om te laten klaren en te laten rijpen, zeg maar. En de laatste stap is uiteraard bottelen. Ja. We vullen soms ook vaten af en het meeste wordt in flessen gebotteld. Dat is heel kort het proces. Het proces. Ja. Luc, jij laat het ook bij Jos brouwen. Ja. En laat je het daar ook bottelen en zo? Ja. Het volledige proces ligt dan bij de brouwerij De Kip bij Jos. Ja, en dat doe je ook bij andere bierbrouwerijen ook nog? Ja, ik gebruik ook nog brouwcapaciteit bij brouwerij Vermeersen en Hulst. Ja, en verder nog? Nee. Verder niet? Nee. Oké, nou hebben jullie allerlei attributen bij. Wat stelt het voor? Kun jij eens iets erbij nemen,
Jos, Ja, nou, dit is eigenlijk mijn hele assortiment aan bieren. zal ik het eventjes aan de camera laten zien? Ja, Kun jij het even houd hem wel uitleggen? van onderen vast, als we heel stevig zijn. Oh, die dozen. zo, dan zal ik het zo neerzetten. Ja, vertel. Ja, het zijn 6 verschillende bieren. De lichtste is een blonde van 3,9% en de zwaarste dat is een winterbier van 8,7%, dat is een donker bier. Dus dan zie je wat een verschillen dat er eigenlijk in al die bieren zitten. En dat is eigenlijk ook het leuke aan bierbrouwen, dat de smaakvariëteit, die is eindeloos. Ja, want dit zijn nou 6 verschillende smaken, maar daar zit er niet eentje bij die ook maar iets lijkt op de bieren die Luc heeft. Die heeft echt weer hele andere smaken. En ja, dat is het mooie van bierbrouwen, dat je kunt eindeloos in smaak variëren. Hoe kun je nou bepalen vooraf hoeveel procent alcohol dat erin komt te zitten? Je kunt vooraf berekenen, als het maisproces voorbij is, hoeveel vergisbare suikers erin zitten. Ja. En na het vergistingsproces, dan zijn die vergisbare suikers omgezet in alcohol. Dus als je van tevoren weet, er zit zoveel gram per liter aan vergisbare suiker in, dan weet je ook hoeveel alcohol het aan het eind van de rit zal zijn. Nou, helemaal duidelijk. Ja. Nou, ik geef dit even terug. Even de onderkant goed vasthouden. Luc, nou iets voor jou? Ja, ik heb Laat verschillende... maar even zien hoor, dan heb zet ik mijn water opzij. Ja, dat geloof ik. Nee, dat ik graag opzij zet. Ik heb verschillende producten bij. Vooral van houtenwerk. Ja, natuurlijk staan mijn 3 bieren daarin die ik heb. Maar wij willen vooral ook zeker vooral beleving neerzetten. En beleving willen we neerzetten door eigen glaswerk, eigen houtenwerk, eigen viltwerk wat we hebben. Waar je ook op de achterkant uit verveling in het café misschien nog eens iets op kan schrijven. Waarom je ons bier nou zo lekker zou vinden. Maar het leuke... Op heel veel creatieve ideeën worden eerst op een bierviltje geschreven. Ja, precies. Klopt hè? Ja. Oké. Ja. Het leuke van dit houtenwerk is dat het allemaal gerecycled houtenwerk is. Dit zijn bijvoorbeeld allemaal gerecyclede pallets. Die worden herbewerkt. En dat laten we ook allemaal doen door mensen met een verstandelijke beperking. Okay. Wij vinden dat we op die manier er iets aan bij moeten dragen in de maatschappij. En kijk, het is heel makkelijk om zo'n product in China te bestellen natuurlijk. Oké, maar echt Ja, en we laten het ook dan uiteraard in Zeeland doen. Dat is ook logisch. Hè? Helemaal goed, ja. Moet uit onze regio komen. Hè? Goed, dat was het heren met wat betreft attributen. Ja. Nou, dan lijkt me nou heel mooi om eens een keer naar een filmpje te kijken, Luc, van op een boot. Want dat was iets met stijl, heb ik begrepen, hè? Ja, Zullen we eerst even kijken? Dat is goed. Ja, oké. Ja. We willen altijd iets bijzonders. We blijven en we zijn bier met stijl, is onze slogan. Het is het allereerste bier wat met Oosterscheldewater gemaakt is. We gaan het gewoon doen. We gaan het doen waar bier zilt. Hey! Proost! Nou, dat was een mooi filmpje. Ja. Bar, bier en uit Biervliet. Mooi hè? Mooi hè? En dan woon ik ook nog in de Geuzenstraat. Dat is ook een biertje. Geweldig hè? Ja, nou dit was echt mijn stijl. Maar hoe kom je erbij op het idee eigenlijk om te zeggen van ik ga bier maken uit Oosterscheldewater? Ja, in dat filmpje daar zag je op een gegeven moment dat ik samen met een man sta, dat is Hans Evers. Dan zeggen we gaan het gewoon doen. Ja. En zo is het eigenlijk ontstaan. Hans is kok en die is eigenaar van het zilte water, het gedestilleerde zilte water onder het label Zilti. En waar zit hij dan? Die zit in Capelle, nou Goes nu. Goes.
En dat water dat wordt gezuiverd in Ierseke. En wij zaten een keer gezellig met z'n tweeën onder het genot van een biertje lekker eten. Want ja, dat zijn onze beide passies. En Hans zei op een gegeven moment tegen me, want die wil dat er alles van gemaakt wordt van dat water. En zegt, Luc, kun je er geen bier van maken? En toen begon te kriebelen? In eerste instantie zei ik, ja, zout en gist, dat zijn twee dingen die niet samengaan. En toch hield het me bezig en ik ben de uitdaging aangegaan. Ik heb uiteindelijk een aantal brouwsels geprobeerd, naar de juiste gist gezocht, naar de juiste combinatie gezocht. En uiteindelijk is het gelukt. En omdat het met gezuiverd Oosterscheldewater gemaakt is, wilde ik het op een hele bijzondere manier lanceren. En dat heb ik gedaan door met een schip en een aantal gasten waarvan ik vond dat ze erbij moesten zijn we de Oosterschelde opgegaan. En op het midden van de Oosterschelde, daar hebben we voor het eerst barbier gedronken, barbierzilt. Gebrouwen met Oosterscheldewater. Geweldig. Ja, ik heb hem hier ook bij, hè. Ja, nou voordat we hem eigenlijk eventjes opentrekken, denk ik. Jos, je hebt ook op een bijzondere manier de kipbrouwerij geopend. Kun je daar iets van vertellen? We hebben 5 juli hebben wij, of hebben eigenlijk een heleboel mensen uitgenodigd. Ik heb de mensen laten verzamelen bij ons op het dorp in het dorpshuis. Maar dat was ook een praktische reden. In Ossenisse, ja. In Ossenisse, ja. Omdat daar veel meer parkeergelegenheid is als bij mij rond de brouwerij. We hebben de mensen allemaal ontvangen. Toen we compleet waren, zijn we met een muzikant, een accordeonist, zijn we in één stoet door heel het dorp naar de brouwerij gelopen. Toen iedereen daar allemaal was in de tuin van de brouwerij, heeft de wethouder Haakman uit Hulst, heeft bij wijze van opening heeft hij een eerste glas van die middag getapt. En op het moment dat hij dat deed, werd er boven uit het raam, we waren het 75 verschillende kleuren, van verschillende kleuren eitjes naar beneden gegooid. Waardoor iedereen kon een eitje pakken en op die manier was eigenlijk de hele groep al verdeeld in een aantal clubs om de rondleiding door de brouwerij te gaan doen. En dan om de beurt heb je die groep een rondleiding gegeven. Ja. En dat was eigenlijk het haantje de voorste van Hulst, hè, dus Jan-Paul Lagerman, heeft het eerste biertje getapt. En hoe heette dat? Het eerste wat hij getapt heeft, welke heeft hij het eerste getapt? Volgens mij Heilig Haantje. Ja, en toen Kip Lekker. Kip Lekker heeft hij ook getapt. Ja. Nou, dat geeft me nou een lekker gevoel, Luc. Ga je dingetje maar eens doen, jongen. Zullen we ook even een bar bier inschenken in ieder geval? Ja, je wilt hem ook even ruiken. En even ruiken, klein dingen, want normaal boven de 18 mag je wel bier drinken, onder de 18 niet. Maar je mag er wel naar kijken, hè, als je onder de 18 bent. Zullen we dat maar doen? Ja. Goed, dus dat gaat bar bier. Dat glas gaat een beetje schuim, begrijp ik. Anders dan schuimt het er helemaal overheen. Ja. En bij dit bier, daar zitten gewoon alle elementen van de zee in. Als je daarvan drinkt, als je eraan ruikt en als je eraan proeft, dan kan je eigenlijk alleen maar aan de zee denken. Oh, nou ik ga eerst eens eventjes ruiken. Ja, ik ruik de zee. Ja, gelukkig, en het land, dat is de bedoeling. Zalig. Heren, hebben jullie nog iets toe te voegen? We weten nou hoe dat smaakt, hoe dat gemaakt wordt, hoe dat het vermarkt wordt. Heel goed, wat jullie allebei doen, denk ik. Zullen we het daarbij laten? Hartstikke mooi. Super. Nou, beste kijkers, we weten nou alles van bier, hoe dat gemaakt wordt, hoe dat smaakt. En ik zit nog na te genieten. Dank u wel voor het bekijken en jullie natuurlijk voor jullie komst. Luc, hartelijk dank. En tot de volgende. Hè? Jos, succes met alles. Ja. Is toch wel een grote uitdaging, maar toch?